Is er iets? Je bent zo stil. Mijn broer is gestorven. Aan difterie. Geen mooie dood. Hè? Woon jij nog steeds op dat zolderkamertje? Voel je er iets voor om hier te komen wonen? Om een beetje op de boel te letten tot ik terug ben. Daar staat voor maanden eten. Kolen genoeg. Er is zelfs wc-papier. Nou, dat is dan afgesproken. Kijk, deze is van beneden. En deze van hierboven. Ik hoop wel dat het hier vol schilderijen staat. Als ik terugkom. Ik verwacht veel van je. Erik. Zou je deze brief voor mij naar Kees de Spin willen brengen? Het is dringend. Weet je waar hij woont? Ja. Tot ziens, Erik. Ik heb een brief voor uw zoon. Van Graal. Beste Kees, we hebben te vergeefs gestreden. Ik denk dat het beter is dat je naar je familie in de Achterhoek gaat. Als je meteen bericht stuurt, kan ik wel voor vervoer zorgen. Wij gaan naar de burcht. We zullen vechten tot het uiterste. Je toegenegen kameraad.